It's many years later, and sometimes it feels like today. Hey, welkom. Tof dat je kijkt. Het is weer een nieuwe vlog. Ik zit hier bij de Lefgroep. Kijk, nou, dan moet je heel veel lef voor hebben. Flauw, hè? Ik zit te wachten, want ik ben zo aan de beurt. Ik heb zometeen een interview en radio optreden bij het radioprogramma Linda's Hit Dossier. Dat is een maandelijks programma waar artiesten verschijnen. En dat is niet alleen op de radio, maar ook visueel aanschouwelijk op internet. Het is een beetje een thuiswedstrijd, want het is bij mijn eigen collega's, een soort van onderonsje bij Dit is Helmond, mijn eigen omroep. Dus des te leuker vind ik het. En ja, Linda van der Mochtel presenteert, dat is haar programma, Linda's Hit Dossier. En nou ja, ik ben heel benieuwd. Ik ga gauw naar boven, want ja, Karin Loch trouwens, onze lieve collega, vaker gezien in de vlogs, die is sidekick. Dus dat vind ik ook wel heel erg gezellig. Dus ik zou zeggen, ga maar mee. Ja. We beginnen gelijk met een fotoshoot met Hans Chauffeur. Nou, fantastisch, onze lieve collega. Heb je er zin aan? Ga zitten. Is het goed zo? Ja. Wacht even een minuutje. Nou, mijn gezicht bleef zo staan, zag je het? Nou, het is genoeg, hè? Oh, nee, dat moet toch ook in van Jason altijd, hè? Je filmt door, hè? Ja. Nou, ik ben binnen. Linda, hoi! Hallo. Fantastisch, William achter de knoppen en onze Karin, hè? Hey. Fantastisch, we hebben er zin in, hè? Zeker. Het is hier al heel gezellig, hè? Het is hier binnen beter dan buiten. Beren gezellig is het hier. Geweldig, hè? Oh. Nou, wat fantastisch. Daar is onze paparazzi weer. Nou, alles wordt geïnstalleerd. Karin, ben je er klaar voor? Ik ga live zingen blijkbaar, hè? Ja, jij gaat live zingen. Fantastisch, ja, hè? Ik zit nou nog even paparazzi ook klaar voor? Ja. Jason, de camera's staan goed afgesteld. Het is ook natuurlijk visueel zichtbaar, hè? Oh, Jason, geen commentaar. Die zegt niks. Nou. Dit is Helmond. Luister je altijd en overal via ditishelmond.nl. En lokaal via 107.2 FM. Dit is Helmond. Linda's Hit Dossier. Met Linda. Weet wat er speelt in Helmond. Dit is Helmond. Playing only the best music in the world. Dit is Helmond. 107.2. In the mix. Gouwe ouwe verzoekplaat. Rock and roll. Het klapstuk van de week. De zomer knalt uit je speakers. Dit is Linda's Hit Dossier. Live Vinci. There's no way out. There's no way out. There's no way out. Hij is gearriveerd, hij is er! Nou, wat een jingle! Ja, leuk hoor! Ja, ik vind het geweldig! Ja, dan zie je dat ik door de week niks te doen heb, hè? Lekker aangedikt, ik hou ervan. Ik hou van aangedikt. Ja, dat weten wij toch? Cher, Dress to Kill, dat is de eerste van jouw keuze, Aaron. Ja, inderdaad. Ik mocht een lijstje doorsturen met muziekkeuze, Karin. Ja, hoe is dat? Want jij doet iedere vrijdag ik hier doe je eigen, voor anderen. Ja. Ja, je eigen uitzending. Maar dan krijg je meestal, mensen kunnen dan stemmen, hè? Ja. En dan draai je dus eigenlijk wat anderen leuk vinden. Ja, ja, nou niet helemaal. We proberen wel een beetje te tippen natuurlijk wat we leuk vinden. Okay. Oh, dus daar zit ook wel een beetje jouw stem. Mijn inbreng bij. Maar inderdaad, de mensen mogen stemmen, inderdaad. Ja.
op hun favoriete liedje. Ja. En nu mocht ik stemmen. En hoe is dat? Ja, geweldig. En ja, dit was Cher inderdaad. Ja, en dat is ook een beetje jouw keuze, hè Linda? Ja, ja, ik moet eerlijk zeggen, alle nummers die jij uitgekozen hebt, die spreken mij zeer aan. Er zat één of twee verrassingen tussen die meteen mijn muziekbibliotheek ingegaan zijn. Ja. Dus nee, ik was er eigenlijk helemaal mee eens. Ik had eigenlijk waar we het net over hadden, maar één vraagteken. En dat was het nummer van Elvis Presley. En daar had jij een hele mooie reden voor. Dat klopt. Ja, die zit er ook bij. Ga je die nu draaien al? Of straks? Nee, straks. Mag ik het wel vertellen al? Je mag alles vertellen. Ja, nee, er zit inderdaad ook een liedje van Elvis bij. Nou, ten eerste, ik zing eigenlijk steeds vaker ook liedjes van Elvis bij optredens. Want mensen zeggen van, oh, dat probeer dat eens, want dat past bij je stem. Viva Las Vegas onder andere. Ja, dat ga ik straks hier ook live brengen. Ja. Dat enerzijds. Anderzijds, mijn vader was een groot fan van Elvis. Dus ik ben daardoor ook meer naar die liedjes gaan luisteren. En om hem ook een beetje een warm hart toe te dragen, wilde ik er per se ook een liedje van Elvis in hebben, in mijn keuze. Wanneer merkte jij precies dat je zoveel performance skills had? Ja, eigenlijk al heel vroeger. En ja, dat kan mijn moeder dan beamen. Stond ik al op tafel te dansen? Stond ik al op tafel met. En dan deed ik altijd, want ik was toen altijd fan van Tina Turner en Diana Ross. Ja. En dan keek ik naar shows op tv en dan zag ik Diana Ross, die had dan veren. Moet dat zeggen, van die boa-achtige veren. En dan deed ik theedoeken om mijn vingers binden. En dan zei ik, dit zijn mijn veren. En dan ging ik helemaal zo staan zwaaien, weet je wel. Nou ja, toen wisten ze al voldoende natuurlijk. Ja. meerdere optieken. Maar heel vroeg al als kind. Ja. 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 Dus helemaal geen schaamte of niks... Nee, totaal. Schaamte nu nog niet. Nee, nu nog niet. Nee. Gelukkig hoor. Niet. Nee, precies. Gewoon lekker doen waar je goed bij voelt. Dat hoorde ik jullie straks ook al zeggen. Dus daar kom ik naarmate je dan ouder wordt ook steeds meer achter. Dus het maakt niet uit. Ja. Dan heb ik liever dat een handjevol mensen het leuk vindt dan de hele wereld. En dat je dan doet wat anderen willen. Ja, volgens dat mij heb jij dat ook wel eens daardoor ook andere keuzes gemaakt. Hè? Ja. Doordat jij moest gaan doen wat anderen wilden. Mm-hmm. En dat was niet wat jij wilde. Nee, ik merkte dan gaandeweg van dit is niet... ik word hier niet gelukkig van. Ja. Dus dat. En dan eigenlijk stopt er inderdaad een heleboel mogelijkheden. En toch maak je die keuze. Daar heb ik wel bewondering voor, respect. Ja, en achteraf ben ik blij met die keuzes. Maar voelde jij jezelf vanaf het begin geaccepteerd door andere artiesten? Want jij treedt landelijk veel op. Zeker nu eigenlijk de laatste tijd nog steeds meer, nu je Mr. Sportswear bent. Mm-hmm. Merk jij dat jij komt ook de gevestigde orde tegen, neem ik aan, op locatie? Ja, heb ik regelmatig gezien. Zeker voor corona, daarna is het wat minder geworden, maar dat klopt. Simpele vraag, nemen ze je serieus? Totaal niet. Ja. dat is ook zoiets. Hè? Dat je moet, zeker hier in deze branche, niet. Ja, je moet ook een beetje zelfspot hebben. Dat vind ik heel belangrijk. En bepaalde dingen, niet alles natuurlijk, met een beetje een korreltje zout nemen en met een lach. En niet te serieus willen zijn. En dan word je denk ik ook niet te serieus gedoben. Dat hoeft ook niet. Nee. Maar... Rapa, rapa, para. Roma, Roma, ma, gaga, oulala, what you been romance. Ik mag nooit meezingen van Jason, hè. Jason, die vindt dat verschrikkelijk. Als ik hier ga zingen, dan holt hij naar buiten. Maar je zong mee nu. Ja, dat klopt. Is hij al buiten? Ik weet niet waar hij is, maar ik zie hem niet. Ik heb er ook eerlijk gezegd gewoon scheid aan wat hij vindt. Maar waar maakt verder niet uit? Zo is het. We hebben het niet alleen horen. Je kunt ons ook nog zien. Je kunt ons ook zien, hè? Ja, live kun je ons zien, hè? Zowel op de radio. Vanaf nu, hè? Vanaf nu. Als op Twitch, als Twitch, YouTube. Het is overal te zien. Dit is Helmond. Twitch, YouTube. Dus, en straks kun je het ook streamen, gewoon op onze eigen YouTube-kanaal. Hè? Ja. Dus Aaron D, die maakt daar straks een hele mooie vlog van. Ja, want er wordt ook gevlogd en Karen die weet er alles van. Hè? Oh, ik zit lang en breed in de vlogs. Hè? Ik zit veel in jouw vlogs, ja. Ja, dat klopt. Hè? Op de vrijdagmiddag. Nou, heerlijk, hè? Ja, niet alleen op de vrijdagmiddag. We hebben al veel meer dingen gevlogd, volgens mij, samen. Klopt. En, jaren terug in de cacaofabriek, de popzaal, toen we daar nog onze showcases hadden. Ja, dat klopt. Of ik merk dat we een bekend iemand hier in de studio hebben. Ja. Want dan staat hij de hele tijd, ineens gaat dan de deur weer open en dan komt er een paparazzi flits. Ja, en, ja. Ja. Ja, voel je al... Hoe maak jij daar vaker mee?
Oh ja, dagelijks hè. Nee, dat niet. Nou, af en toe, maar dat is wel leuk. Vooral in Amsterdam, hè, omdat je daar... daar is het Mr. Sportswear gebeuren ontstaan. En als je dan daar komt... Laatst liep ik daar door de Kerkstraat in Amsterdam... en in één keer hoor je van de overkant van de straat... Mr. Sportswear! Dus dat is wel grappig. Ja. Ja. Ja, en dan staat het dan ook buiten. Hè, van, oh, kom even naar buiten, even een paar foto's maken, leuk. En dan, ja, leuk. Wacht, ik vind dat wel heel leuk, ja. Ik hou wel van aandacht, ik geef het gewoon toe. Ja. Dat weet je. Jij bent toch onze diva? Ja. Dat zijn, ja, nou ja, anderen moeten dat dan beamen. Hè? Dus jullie zeggen het. Ja, van, en dan denk ik, hoe is het nou voor jouw moeder dat ze dit hoort? Want die zit te luisteren. Het is ook een vrolijk liedje. Ja. Dus we houden van positiviteit en vrolijkheid. Hè? Ik bedoel, dat dus. Ja. Ik wil even de groeten doen. Oh, wat lief. Ja. Ik ook. Mag dat, Linda? Ja, mag alles doen. Ja, het moeder van Aaron. Ja, de groeten aan Leni. De groetjes. Ik wou graag een plaatje naam vragen voor onze Theo. Ja, nee, maar Aaron heeft een hele lieve moeder. Echt. Ja, wat lief. Ja, dat vind ik zelf ook. Ja, dat vind ik zelf ook. En dit was een beetje moeder. Een ode natuurlijk ook aan mijn vader, die helaas 5 jaar geleden is overleden. Ja. En hij was groot fan van Elvis. En, je had ook een hele lieve vader. Heel lief. Ik heb hem ook gekend. Ja, heel lief. Zal ik een schuifje openzetten? Hallo, Aaron. Fantastisch. Oh, leuk. Ik ben verplaatst. Dag. Hallo, dag. Fijn, hij staat helemaal achter mij. Het mooiste nummer voor mij, wat jij kan brengen, is Euphoria. Ode aan Linda dit. Why can't this moment last forevermore? Tonight eternity's an open door. Stop doing the things you do. Don't go. In every breath I take, I'm breathing you. Euphoria, forever till the end of time. From now on, only you and I. We're going up. Euphoria, an everlasting peace of heart, a beating love within my heart. We're going up, up, like a virgin touched for the very first time. Like a virgin, when your heart beats next to mine. To my life with all the ups and downs and many brighter days and empty dark nights. Don't be the masquerade when I made another mistake. What if tomorrow was the last day of my life? Ooh. Ooh. What you need is what you get. There is nothing to regret. Flashback in a flashback, rewind to movie in a flashback, back to these days. It's many years later, and sometimes it feels like today. Viva Las Vegas! Ja, heerlijk hè. Hop, hop, hop. Bright light city, gotta set my soul, gotta set my soul on fire. Got a whole lot of money that's ready to burn, so get those stakes up higher. There's 1,000 pretty women waiting out there, and they're all living, the devil may care. And I'm just a devil with love to spare. So viva Las Vegas, viva Las Vegas.
too many broken hearts in the world, so I won't give up the fight for you. You give me one good reason to leave me. I'll give you 10 good reasons to stay. So is it, Linda? And if you say run, I'll run with you. And if you say hide, we'll hide. Hoe is het mogelijk? Because my love for you. Let's dance. Put on your red shoes and dance the blues. Ooh. Let's sway this serious moonlight. Let's dance. Eind applaus, allemaal verhalen. Hier is de machinekamer, hè? Hier wordt het allemaal in de gaten gehouden of het allemaal wel goed gaat. Positieve reacties op? Dat kan me niet anders voorstellen. Fantastisch, hè? Het einde van de vlog, Karen, dat vind jij ook altijd leuk, hè? Maar Jason, Linda, dankjewel voor de uitnodiging. Jij ook bedankt. En nou, dit was hem weer. Aron vlog, even liken natuurlijk, even abonneren. Mocht je dat nog niet gedaan hebben, kunnen wij ons niet voorstellen, hè? Nee. Moet gewoon. Dan weet je al die leuke dingen die je dan nog gezien krijgt. Op zijn helm ons gezeerd, het is tijd voor een frikandel speciaal. Ja, dat is ook een grote. Goed gemerkt. Dat is een doelpaal. Dankjewel, doei doei. Doei. It's many years later and sometimes it feels like today.